en blowen en doppen en blowen en doppen en blowen. Wie maakt plaats voor jou? Dat durf ik niet. Ga best. Ik ben een Ljouwert. Oh nee, dit is erg. Ik denk, ik moet zinnetjes oplezen. Nee hoor. Ik dit In het Fries. Ook wel in, nee, ik ben van Bas. Oh, wat erg. Oh, Monique, help mij. Is dat klaar? Dit klopt niet zo. Ja, doe maar in het Limburgs. Nee, doe maar in het Limburgs. Waar je bent, waar we van zijn. Limburgs, dan Ja. gaat het ding op vol, joh. Ja, een beetje grote mond. Ja, maar ik kan het niet goed Fries. Ik kan het alleen maar verstaan. Dat is niet niks. Maar ik durf niet in zo'n ding te lullen. Nog niet. Maar de tijd is nou bijna om. Dan heeft het geluid de tijd van doorgaan. Dan kom ik laatst Zo ook. binnen in Leeuwarden. Ljouwert. Ja, niet alles gelijk moeten hebben, hè? 4, 3, 2, 1, hè.